verandert in de 12e minuut, of na 12 minuten in dit geval, de sfeeractie van de Feyenoord supporters. Als eerbetoon aan het overlijden, het herdenken van het overlijden van de vader van Ronald en Erwin Koeman. Het spel gaat verder. Met een merkwaardig slechte vrije trap van Van der Werf. Als de Kruijf afsluit met Koeman. Een applaus. Voetbalt Feyenoord aan de rechterkant verder met